zo wonderbaar. Uit Fidelio. Een web van ongrijpbare liefde, waarbij een vrouw een man is, verdriet en blijdschap elkaar afwisselen en vadergeluk een grote rol speelt. Daarna, hij was eenzaam. Hij had niet meer gehoopt dat hij ooit zijn geliefde zou vinden. Papageno, de man met de fluit. En daar is ze, Papagena. Samen zingen ze het blije, vrolijke en leuke duet. Papagena, Papageno. De ene wil een Papagenaatje en de andere wil een Papagenootje. En ze willen eigenlijk de hele aarde bevolken met al die kleine Papageno's en Papagena's. Daarna komt er een gedicht van Wil van Leeuwen, Een vrouw, een gebed. Thank you.
Dit goddelijk wezen, dit mysterie voor de man, deze maagdelijke schoonheid, dit l'origine du monde, dit schokkende schilderij, deze nieuwsgierigheid, de eter van de appel, de baar van het begin en het eind, de held van de ridders, de verleider van de macht, de nachtelijke waker. De zachtmoedige, de enige rondheid, de seks onthouden voor de Griekse krijgers, de inspiratie voor de schilders en de drager van de mode. O, het woord vrouw nodigt. Het vraagt, het eist, het blijft steken in een lach. Ja, nou is een lach, een verlegen lach. Een onbeholpen lach, een kiespijnlach. De vrouw ooit slechts een rib van mij. En nu op jacht naar macht. Tenminste, volgens mijn kleindochter van 13 is dit waar vrouwen van nu van houden. Macht, dat is wat ze willen. Het mysterie vrouw is opgelost, verdwenen. De vrouw is nou een vrouw. Verscheurd tussen heden en verleden. Tussen macht en maagdelijkheid.
Natasha. Natasha appte mij vanochtend een ode aan de vrouw, voorgedragen door een vrouw,
Wat kan arrogant overkomen? Peter, wil jij het voordragen? Hieruit blijkt al hoe sympathiek Natasja is. Van een afstand kijk ik naar haar. De vrouw, gehuld in al haar schoonheid. Zachte vrouwelijkheid als ze liefde ervaart. Een ware leeuwin als ze ergens voor strijdt. Ze is onmisbaar in al haar kracht. De een in de spotlight, voor op het toneel. De ander levert achter de schermen haar onmisbare aandeel aan het geheel. Beroemd en gezien door duizenden mensen. Of anoniemer, misschien wat meer verborgen. Maar allemaal met hun eigen talenten, onzekerheden, kwaliteiten en zorgen. Zij zorgt met liefde en zij overziet. Zij voedt en ze geeft leven. Ze heeft kracht en fraaie elegantie. Ze heeft zoveel moois te geven. Ik zie haar daar, in al haar facetten. Als vlakken van een edelsteen, altijd schitterend in het licht. Maar nooit hetzelfde. Echt niet één. Walking the dogs hoeft u niet stil te blijven zitten. Daarna Gershwin, de West Side Story. Bess vindt vertrouwen en liefde bij Porgy, de kreupele Porgy. Hij beschermt haar. En daarna Summertime, een onbaatzuchtige liefde van een moeder voor haar kind. En dan sluiten we dit programma af met Lady Be Good.
de opera Premonition van Scott Joplin. Ja.